In dit filmpje ga ik jullie meer vertellen over zoeken naar rechtenvrije muziek. Stel je bent een filmpje aan het maken en je wil daar muziek onder zetten, dan is het best dat die muziek rechtenvrij is, zodat je Sabam niet op je dak hebt. Zelf gebruik je daar het meest Free Music Archive voor, omdat die een heel goede zoekfunctie die hebben een heel goede zoekfunctie, dus die gebruik ik graag. Als je naar freemusicarchive.org surft, dan kun je hier zoeken op genre, wat doe ik meestal niet. Ik ga meteen naar Go Search Music. En dan kan je eigenlijk gaan filteren. Je kan filteren op stemming. Dat doe ik zelf niet veel, omdat niet alle liedjes aangegeven hebben welke stemming het is. Maar je kan dus op een bepaalde stemming, bijvoorbeeld passioneel, vredevol, romantisch en dergelijke meer. Dat doe ik zelf niet veel. Ja, artiest. Ja, dit zijn meestal niet echt bekende artiesten die hun muziek gratis ter beschikking stellen. Dus daar zoek ik ook meestal niet op. Wat ik wel doe, is zoeken op genre, bijvoorbeeld. Ik wil in één keer experimentele muziek, elektronische muziek, internationale muziek gaan doorzoeken. En je kan dus verschillende genres selecteren, voilà, die hier staan. Als je zegt van ik heb niet graag, het moet een instrumentaal, dan kan je hier filteren op Only Instrumental. Ook interessant is dat je kan aangeven hoe lang het liedje moet duren. Stel dat je een filmpje van 5 minuten maakt en je wil dat het liedje ongeveer even lang duurt, dan kan je dat hier gaan ingeven. En je kan ook het tempo, de beats per minuut gaan aangeven. Dat zijn allemaal filters. Maar voor mij belangrijker is dat je onderaan heel makkelijk kunt gaan filteren op licentie. Je kan hier kiezen tussen de Creative Commons licentie, maar wat ik zelf makkelijker vind is dat als je, het zal in mijn geval staan voor een video, dan kan ik meteen aangeven allows for use in remix of video. En dan gaat hij meteen de rest selecteren, dus public domain en de 4 Creative Commons licenties die ik mag gebruiken, dus de no derivatives, die worden eruit gefilterd. Als ik allows for commercial use, dan gaat hij die ook uitfilteren. Dus ik gebruik meestal die twee van onder. En dan ga ik gaan zoeken. Ziezo. Standaard wordt op datum gerangschikt. Ik pak meestal most interesting. En dan kun je die muziek gaan downloaden. En dat is muziek dat je kunt gratis gaan gebruiken. Op het werk ben ik niet de enige die ermee bezig is. Mijn collega is ook bezig met filmen en muziek. En hij gebruikt liever Jamendo. En dan kun je opnieuw gaan zeggen, kijk, ik zoek een type muziek. Bijvoorbeeld, ik zoek trip-hop, ik zeg maar iets. En dan is het best ook dat je advanced search aanlegt. En dan bijvoorbeeld gaat zeggen, kijk, ik wil alles waar ik enkel attribution moet aan toegeven. En op die manier via de Creative Commons licenties gaan zoeken. Dus Jamendo werkt even goed. En je zal andere muziek vinden. En als je Gading niet vindt op Free Music Archive, ga dan eens op Jamendo en vice versa. Want het zijn niet dezelfde artiesten die gaan hun muziek gaan delen. Een derde speler op dat vlak is Soundcloud. Op Soundcloud ga je veel auteursrechtelijk beschermde muziek vinden. Maar je vindt ook wel gratis dingen. Stel dat ik zoek naar minimal, muziek rond, type minimal, dan kan ik filteren, zodra ik op tracks klik, dan zie ik hier filter results en ik kan daar een Creative Commons in, dus to modify commercially, to use commercially, to share. Dus als ik zeg van kijk, ik wil muziek dat ik commercieel kan aanpassen, dan kan je dat gaan filteren. Dus ook Soundcloud kan je gaan gebruiken. En laatste is een beetje een vreemde eend in de bijt. Hier ga je niet echt naar muziek gaan zoeken, maar naar gratis geluiden. Bijvoorbeeld, stel dat ik zoek naar een geluid van een auto, dan ga ik van alles hier vinden. Van de ruitenwissers tot de toeter en dergelijke meer. Hè. Dan kan je gewoon, voilà, je krijgt het geluid en je kan het gaan gebruiken hè, in een filmpje. Dus dat zijn allemaal plekken waar je geluid kunt vinden om te gebruiken in filmpjes of ergens anders.